Hi, mijn naam is John Peters. Ik wil een klein beetje vertellen van mij. We komen verder onder één. Ik kom verder kort. En we gaan alle zware tijden daar. Vielleicht hast du wat ver genomen en nu fällt das doch nicht so uit als du was wilt haben. Oder vielleicht hast du Trouble bei deiner Arbeit. Oder in deiner Familie. Oder dein Girlfriend. Oder dein Boyfriend verloren. Was immer das mag sein. Jesus, hij wird die halten. Wenn ich krieg auf dem Weg, was du hast wollt haben, aber ein Weg, was noch viel besonderer wird sein, als was du dir schon feststellst, was du was viel besser kann sein. Matthäus 7, Vers 7 sagt es dort, frag in dient was gegeben worden, sieg in die worden fein, klapp an in dient was aufgemerkt worden. Wir können fair und nicht alles verstehen, was wir in uns Leben durchgehen, aber wenn wir uns Jesus vertrauen, er wird einmal uns einen Weg aufmerken, was noch veel beter wat zijn als wat die ons vrijgesteld worden. Ik zijn daar zware tijden gewoon waar ik niet heb gewist waar ik dat heb wilt, waar ik dat wil doen. En toen moest ik mijn vertrouwen op God zetten. En hij helpt me. Ik wil te die zeggen, van die daar zware tijden is, en dat schoof niet alles is die wist wel en han. Vertrouw God, hij wordt die helpen. En hij wordt die niet alleen laten. Want het niet wat voets passeren, en dat wat je vraagt, maar hij wordt die dat geven. En hij wordt die een veel beter ding geven als wat du nu gevraagd hast. So vertrouw hem, Jezus, hij wordt die helpen. Ik wens je een schönen dag weer, Gott zegen die.